Hallo? Ja, Meijroos. Je bent geactiveerd als agent van de Division. Je weet wat je te doen staat. En vergeet niet je tanden te poetsen. When you first joined the Division, what were you expecting? I'm sure they told you about the sacrifices you'd make. Things you might have to do one day. But none of us could have ever predicted this. New York is misschien wel de meest iconische, meest drukke stad ter wereld. Je ziet het, we zijn hier op Times Square en het is druk, gezellig. Maar wat als hier nu vandaag een pandemie uitbreekt, waardoor de stad binnen 5 dagen gedecimeerd is? Rellen, chaos, crisis. Dat scenario is precies van kracht in de nieuwe game van Ubisoft, The Division. Package is secure. Extraction complete. New York was an obvious choice because it's so iconic. People have seen it in so many movies, in so many games. And if something were to go wrong because of a pandemic, I think New York, it fires your imagination about the possibilities and how important it would be to take it back. One of the challenges and one of the pillars for the game is an actual almost one-to-one recreation of the city. So very little was left out. But what we had to do in terms of gameplay was make sure that there was enough covers everywhere because it's a cover-based shooter. So, you know, streets are deserted, but there are a lot of parked cars. And when you go inside of buildings, maybe it was a field hospital, so you have hospital beds that you can take cover behind and that type of thing. But in terms of our approach to the city, we wanted to recreate it as closely as possible. I think it's foaming at the mouth. This bitch thinks I'm breakfast! In de Division wordt uitgegaan van een bioterroristische aanslag door middel van een geïnfecteerd dollarbiljet dat op Black Friday van hand tot hand gaat via het terugbrengen van de cadeaus. Dat resulteert al heel snel in een pandemie die binnen een paar dagen New York tot een bijna spookstad maakt. Maar hoe realistisch is zo'n dreiging nu eigenlijk en hoe zijn wij daarop voorbereid als maatschappij? Now this is all happened. We cannot confirm at this time while the smallpox outbreak continues to spread far outside of Ground Zero. As you may have heard, the federal mandate is still in effect. We just got word we lost comms with the entire east side of New York City. If anything, now's the time, Mr. President. In the game, the scenario is that, you know, it takes a matter of days for the city to literally have all its key public services and infrastructure collapse. And unfortunately, that kind of scenario is actually very possible, and it's something which many government studies and assessments by international agencies like the World Health Organization confirm that basically this is a very real possibility of a pandemic could hit.
Nou, ik ging zelf redelijk blanco in de gameplay van The Division, omdat ik de beta niet had gespeeld. Bottom line, ik heb me gewoon eigenlijk prima vermaakt met The Division. Het is voor mij hoofdzakelijk vooralsnog een RPG, uiteraard cover-based shooter, maar wel echt een RPG. Daardoor zie je ook die cijfertjes van die mannetjes afvallen op het moment dat je ze neerschiet. De wapens konden her en der nog wel wat punch gebruiken. Soms had je zoiets van... Het mag net even wat meer Far Cry, maar als je wat verder komt in de game en je kunt die wapens wat meer modden, dan voelen ze ook zwaarder en dan maak je ook meer schade. Wij hebben ook een missie gespeeld met een echte bossfights. Dat waren echt behoorlijk pittige tegenstanders. We speelden in co-op met 4 man. Nou, dat kostte ons dus 4, 5 pogingen en ja, dat voelde wel echt als een triomf toen we die uiteindelijk hadden verslagen. Na iedere missie kun je weer terugkeren naar je mother base. Als je zegt mother base, dan denk je heel snel aan Metal Gear Solid 5. En daar vond ik sommige elementen wel een beetje hetzelfde voelen. Ook hier heb je een soort oud postkantoor, wat een veldhospitaal is geworden, wat eigenlijk onderverdeeld is in 3 gedeeltes. Medic, Tech en Security. En die 3 verschillende wings in je motherbase, die hangen nauw samen met je eigen skills, je talents, je perks die je verder unlockt. Once you're familiar with skills, mods, and their functions, you and your teammates can combine them to devastating effect. For instance, use mobile cover with the extension mod. Attach the auto turret, then activate smart cover. Now you and a teammate have drastically and safely increased your damage output. With 12 skills and 36 mods to choose from, Division agents have access to hundreds of tactical options. Experiment with your skills loadout and take back New York. Er komt nog een publieke beta, heb ik me laten vertellen door een klein vogeltje die net op mijn schouder landde. Dat zal misschien een paar weken voor release van de game zijn, dus dan kunnen we nog een keer met die game gaan stoeien. Dan is het een publieke open beta, dus dan kan iedereen er waarschijnlijk gewoon in. Nou, dat heeft bij Rainbow Six Siege ook het bedrijf geen windeieren gelegd. Dus volgens mij komt het gewoon helemaal goed met The Division.